Welkom dames en heren bij de tempelgids. Wij gaan nu naar de Namika Oz tempel. Die zit in een van die grote, ja, cirkels. Hier. Dan moet je goed kijken, want in sommige zit ook een wisroop. Dus gewoon goed kijken. Nou, niet deze. Dus dan moet je even verder zoeken. Ik geef de goede zoeker voor jullie. Nou, daar is hij dan. Ik zal je laten zien waar. Precies hier, deze grootste. Leuk dingetje, als je hier goed kijkt, zie je 100 staan. Dat is me nog nooit eerder opgevallen. Dat is grappig. Nou. Daar zijn we dan. In Namika Oz. Dat schrijf je als The Wizard of Oz. Weet je wel, OZZ. Ook dit is een krachtmeting. Het wordt een beetje saai, de krachtmetingen. Misschien laat ik Anna er wel een doen. Ze reageert niet eens. Ik zei ook, dit is een krachtmeting. Het wordt een beetje saai, die krachtmeting. En misschien laat ik er jou een doen. Een krachtmeting? Ja! Yeah. Ik ben meestal degene die de krachtmetingen doet, omdat ik ze gewoon kan. Een eenvoudige zeker. Uh-huh. Ah, dat dacht ik al. Dit is een gemiddelde. Nee, dat is. Nee, is niet verstandig, nee. Ik ga hem even zappen. Mocht je de achtergrond horen, dan hoor je Endless War van Within Temptation. Maar ik hoorde het in de vorige filmpjes ook niet, dus waarschijnlijk niet. Maar ben je dan wel nieuwsgierig waar we dan naar luisteren? Nou, dan moet je het even opzoeken. Dus Endless War van Within Temptation. We gaan dan weer koffie drinken bij de monnik. Twee personen mocht toch? Lincoln is in er eentje, dus. Nee. Kom mensen, we gaan in Hyrule wonen. Ja, maar dan hoef je niet de lockdown. Nee. Dan moet je gewoon met een wapen op je rug door je buurt lopen. Zo. Dan gaan we nog even gedag zeggen tegen onze kleine vriendin. Dag Lincoln. Fijne dagen meisje. Alle vingers houden, want in Hyrule mag je wel vuurwerk afsteken. Doeg, Lincoln.